Mijn naam is Richard van WP Helpdesk en in deze video ga ik je laten zien hoe je heel eenvoudig je gehele website kan vertalen van het Nederlands naar het Engels. En dat hele proces gaan we doen in pak en beet 10 minuten tijd. En we installeren daar een plugin voor genaamd Weglot. En daarmee kunnen we echt super eenvoudig de gehele website vertalen. Bijna alle pagina's worden daarmee vertaald. En het enige wat je daarna nog hoeft te doen is de vertalingen corrigeren waar die niet helemaal juist zijn. En ik laat je ook zien hoe je een vertaalwisselaar instelt op je website, zodat ook jouw bezoeker makkelijk kan wisselen van taal. En daar gaan we zo mee starten. Het zou heel leuk zijn dat als je deze video nuttig vindt, je nog even een duimpje omhoog geeft. Je abonneert op dit kanaal. Er zit hieronder zo'n knop waar je op kan drukken. En dat je ook het belicoontje klikt, zodat je ook een melding krijgt van toekomstige video's. Goed, we gaan dus van start met de Weglot plugin. Het eerste wat we gaan doen is een account aanmaken bij Weglot, want de vertalingen vinden plaats op het Weglot platform en niet binnen de website zelf. En zodra dus de vertaling binnen hun platform is uitgevoerd, wordt die getoond op de website. Dus als eerste gaan we naar Weglot. Daar kan je deze speciale link voor gebruiken, wphd.be/weglot. Dan hebben we hier rechtsboven de knop Try for Free of deze blauw-paarse knop Start Your Free Trial. En dan gaan we een account aanmaken. Wachtwoord genereren. Nou, we gaan akkoord met de Terms of Service en we willen ook updates ontvangen. Dan moeten we naar onze inbox van de mail om het account te bevestigen. Nou, hier hebben we dus nu de e-mail om te bevestigen. Klikken we op het linkje in de mail. En dan kan je een project aanmaken. En je project is dus je website. In dit geval noemen we WP Helpdesk. En selecteren als technologie WordPress. Deze website is met WordPress, maar op zich Weglot kan je ook met Shopify, Jimdo, Drupal en nog heel veel andere systemen gebruiken. Maar we selecteren WordPress. En dan hebben we onze API key. En zoals we aangeven moet je die invoeren in de instellingen van de plugin. Dus die API code kopiëren we even. En dan gaan we terug, of dan gaan we naar onze website. Ik heb mijn dashboard al even open. Dan ga je onder plugins naar nieuwe plugin. En dan gaan we op zoek naar de Weglot plugin. Dus we zoeken op Weglot. Nou, bovenste is het direct, die installeren we. En nu die geïnstalleerd is, activeren we hem natuurlijk. En hebben weer een paar seconden geduld nodig. En nu staat hier in dit menu, een beetje links onderin, staat Weglot bijgevoegd. Daar klikken we dan op en dan zie je meteen het invoerveld van je API-sleutel. Nou, die kunnen we daar plakken. Dan selecteer je de originele taal van je website. In ons geval, of in mijn geval, is dat Nederlands, dus Dutch. Is je taal van origine een andere taal, je website, dan kan je die daar selecteren. Goed, dan moet je een andere, de destination language. Dat gaat in ons geval Engels zijn. En we klikken op wijzigingen opslaan. Ja, nou, hij zegt helemaal geweldig. Go to my front page. En dan zien we dat nu de taalwisselaar hier standaard rechts onderin zichtbaar is. Klik je nu op Engels, dan is hij in basis al meteen vertaald en hebben we nog verder niets gedaan. Wat natuurlijk eigenlijk bizar is, want we hebben nog geen vertaling ingevoerd en de hele website is in één keer in het Engels. En deze website heeft behoorlijk wat pagina's en alles is nu eigenlijk al vertaald in het Engels, wat echt fantastisch snel is natuurlijk, want je hoeft zelf nog niets te vertalen.
Nu kan het zijn dat je dingen tegenkomt die toch niet helemaal lekker zijn in je taal, in de Engelse taal. Of omdat het een andere taal is en een andere doelgroep, dat je dat vertaald wilt hebben. Zoals je ziet is hij nu behoorlijk goed al vertaald, maar misschien willen we nog wat andere wijzigingen doen, afhankelijk voor de taal en voor de doelgroep. Dus dan gaan we even terug naar de Weglot dashboard. Je kan hier nog de verdere details invoeren als je wilt. Waar je nu op neerkomt is dat dit dus de gratis versie is. En we kunnen op onze vertaling klikken om dat aan te gaan passen. En dus hier zie je dus alle strings, zoals ze dat noemen, van die gevonden zijn, die vertaald worden. En je kan hier dus nog aan de linkerkant op de verschillende pagina's verdere vertalingen specificeren. En wat je dus kan doen als een Engelse vertaling je niet aanstaat, de automatische vertaling, dan kan je die aanpassen. Maar je kan ook zeggen van deze vertaling is wel goed. Ik markeer hem als dat ik hem gereviewd heb en dat hij helemaal goed is. En je kan eventueel nog details erover zien. Of je kan hier aangeven dat een professional het voor je moet gaan vertalen. Ik markeer deze even als gereviewd. Hier hebben we bijvoorbeeld maintenance en prevention. Dat wil ik even zien hoe dat in de context van de website getoond wordt. Dus klik op het oogje van Open with Visual Editor. En dan zie je van, dat is die. Dan kan je op het potloodje erbij klikken en dan kan je daar de vertaling voor aanpassen. En zo weet je ook direct welk onderdeel, welk stukje tekst nou bij welke vertaling hoort. Dus ik noem dit dan even WordPress Care Plan. En je klikt op OK en dan is dat in principe opgeslagen. En is dat gewoon klaar. En zo kan je bijvoorbeeld ook, in dit geval zoals zo'n pop-up, die kan je ook eenvoudig aanpassen in de context. En dat is eigenlijk in ieder geval die visuele editor die het je leven heel veel makkelijker gaat maken, omdat je kan zien hoe dat eruit komt te zien. Je hebt dus ook hier in die bovenste balk het knopje SEO, waarmee jij je SEO-titels kan aanpassen, zodat ook die in de Engelse versie van Google goed naar voren komen zoals jij dat wilt. Bijvoorbeeld dat bellen, dat telefoonnummer werkt alleen in Nederland. Dus dat heeft in de zoekmachines, in ieder geval in de Engelstalige zoekmachines, niet zo heel veel nut. Dus dat kan je er dan uithalen. Oké. En nu is dat bijgewerkt. We kunnen even schakelen naar de Engelse taal. En dan zie je inderdaad dat hier die vertaling is aangepast. Want ik vind die, die optie hier rechtsonder om dit van taal te wisselen toch niet zo geweldig. Want het valt niet echt op. Makkelijk dat mensen eroverheen kunnen lezen. Dus dat wil ik nog even aanpassen. Dat kunnen we doen. Hier heb je de Weglot pagina. Hier staan de adviezen met betrekking de language button. Wil je die in het menu of in een widget, dan geef ze heel duidelijk aan, die moet je onder appearance menus aanpassen, oftewel onder weergave menus, afhankelijk van de taalinstelling van je website. Je kan ook een stukje code toevoegen in je website op de plek waar je de wisselaar wilt tonen. Dat is ook een optie. Voor nu ga ik hem eventjes toevoegen in het menu. Dat doen we eventjes hoofdmenu selecteren. En dan hebben we hier de Weglot switcher. Die klikken we aan. Dan zeggen we aan menu toevoegen. En dan slaan we het menu op. En wanneer we nu teruggaan naar de website en die vernieuwen, staat de taalwisselaar hierin en is ons menu niet heel erg mooi. Dat werkt nu niet zo omdat hij veel te breed wordt en dit komt niet zo lekker uit. Dus in die Weglot instellingen heb je hier nog een aantal opties. Drop-down, dat doe maar niet. Ik wil de vlaggen er wel in. Die wil ik ook wel eens een rondje hebben. En de namen laten we achterwege. En nu
slaan we die even op. En dan zouden ze waarschijnlijk wat meer ruimte hebben en dan komt het er hopelijk wat beter uit te zien. Ja, en zo komt het er ongeveer zo uit te zien. Goed, is nog steeds dat je denkt van, god, dat klopt niet helemaal wat ik hiermee willen. Dus je kan zeggen, edit with Visual Editor. Heeft een nieuwe versie. En nee, dan wordt dit gewoon in de Engelse versie contact. References prima. Gestelde vragen, dat is ook zo'n ding wat... anders is, nou ja, dat doen we eventjes blog voor het gemak. En dit wordt plans, zo. Helemaal goed wat mij betreft. Dan gaan we nu even herladen hoe die er dan beter uit komt te zien. Kijk, helemaal mooi, menu klopt. We hebben de vertaalopties, dat je lekker makkelijk kan wisselen. En... ja, niets meer aan doen. Bedankt dat je tot zover de video hebt gekeken. Vond je dit nou nuttig? Geef me even een duimpje omhoog. Abonneer je op ons kanaal en druk op het bel-icoontje, zodat je ook meldingen krijgt voor volgende video's. Ik plan erop om nog een paar video's over Weglot te maken, dat we nog iets dieper ingaan op de betaalde functionaliteit en iets meer de diepte ingaan qua overige functionaliteit, want er zit nog wel behoorlijk wat opties verder in verstopt. Ik hoor graag van je in de reacties of jij Weglot gaat proberen, of je het al geprobeerd hebt en wat jouw ervaringen mee zijn. En of je verdere vragen hebt voor mij om in een volgende video te behandelen. Bedankt voor het kijken en kijk ook een van de volgende video's die zo meteen in beeld komen.